Oh, hallo daar. Welkom bij het nieuwe seizoen van Tourist 2290. Jullie zien het is nu nog zomer, maar zoals we allemaal weten gaat het spoedig veranderen. Het goede nieuws is wel dat ik van januari tot mei nog verschillende keren ben gaan urbexen en die zijn nog niet online gekomen, dus hier komen ze dan aan. We moeten wel terug in de tijd, vlak na nieuwjaar, toen het nog heel koud was. En die tijd komt er spoedig terug aan, dus jammer maar helaas. Een verlaten hoeve in de Kempen. Fermet Chowel, maar je gaat ze niet vinden op het internet onder die naam. Haha. Maar zeker de moeite, nog veel te zien, dus enjoy en tot straks. Zoals u ziet, rommel. En dan heb ik het niet over de Duitse generalen. Hier zien we trouwens een schip dat lijkt op de Titanic. Maar het is hem niet hoor, want er hangt een Belgische vlag aan de boot. Ja. Je moet wel langs de rommel kijken. Iemand met een pastro nodig. En dan kan je nog wel wat zien. Zoals deze portretten. Ik viel hier bijna over de brol. En geen wonder dat het hier een beetje trekt, dames en heren, want de ramen zijn kapot. En het is koud buiten. Dat kan wel handig zijn, een handboek voor beter wonen. Want het is hier rommelig.
kapotte tractor. Lang leven een van onze grootste Belgen, Gerardus Mercator. Gerard de Kremer dus. Als u toevallig stookhout moet hebben, hier ligt nog wel wat. En als de blokken te groot zijn voor u, kan u ze hier nog in stukjes zagen. Tot de volgende keer. Voilà, ik hoop dat jullie dat ook de moeite vonden. Het is al even geleden, al meer dan een half jaar ondertussen. Maar ik vond het wel de moeite. En dan zie ik jullie graag terug volgende keer bij een nieuwe Urbex aflevering of een andere video. Doedelidoki!